Niet smeren, hè? Ja, dat staat erop. Volvo. Maar eigenlijk is de motor van Ford. Ecotech motor, 1600. En de klacht was, ja, koelvloeistof kwijt, niet zo'n beetje ook. Maar het blijkt nou, je hebt hier een retourleiding, ontluchtingsleiding, retourleiding. Ja, duidelijker kan het niet. En wat gebeurt er dan na verloop van tijd? Die leidingen die worden ja, toch hard en zacht. Auto van 2010. En het breekt af. Nou, wat ga ik doen? Deze haal ik er even af omhoog. Die klik ik eraf. Deze haal ik. Kijk, hij breekt hier al af. Zie, het is echt niks meer. Die trek ik eruit. En hier ga ik even een. Ik vind het een permanente oplossing op maken. Deze heb ik wel weer nodig, want hier past eigenlijk niks in. Ik kan hier een slang overheen gaan duwen, maar dat wordt allemaal wat te nieuw. Maar de constructie wat ik maak wordt echt ja, best wel simpel. Dat ga ik jullie laten zien. Als eerste. Ja. Die heb ik er dus uit. Aan deze kant, hier zit een klemmetje. Zoals je kunt zien hieronder, gaat deze hele slang er gewoon compleet vanaf. En heb ik dus dit over. Echt keihard wordt na verloop van tijd PVC-leiding. Lijkt een beetje op luchtleiding van een vrachtwagen. Maar het is het allemaal, ja. Wordt toch ook na verloop van tijd. Snelkoppeling los. Slangetje eraf halen. Kijk, en daar is die. Het slangetje samen met die lastige klem. Zoals ik al zei, dit stukje heb ik dus nodig. Die slang die zit hier overheen gesmolten als het ware. Nou, die ga ik heel simpel even verwijderen. Ik span hem even in een mooie bankschroef. En dan laat ik jullie dat even zien wat ik daarmee ga doen. Goed ingesneden en nu kan ik hem als het ware spreiden en het is eraf. Hier een slang op, gewoon met een slangenklem. Andere kant die slang gewoon door laten lopen en dan komt er geen harde leiding op. En nu natuurlijk op zoek naar een stukje slang. Maar eerst deze even weer terugzetten. Kijk eens, de afdeling slangen. Qua maatvoering lijkt mij dit aardig overeen te komen. Uiteinden zijn een beetje scheef, die knip ik even af, dat die mooi recht is. En deze kan erop. Waar je hiervoor op moet passen, je moet hem niet te verder indrukken, want dan kan het klemmetje straks niet meer overheen. Het klemmetje straks wel aan de bovenzijde komt in ieder geval. Hier zit een inkepingje, die past er maar op één manier in. Wat heb ik nu nog meer nodig? Twee slangenklemmen. Deze erop, dus niet te ver richting hier, dat het randje hier zo vrij blijft. Anders kan het klemmetje er straks niet meer op. En hier ietsje terugtrekken, zo. En op deze manier. Dan gaan we eerst eens even kijken of die er nog in past. Nou, deze past dus maar op één manier, wanneer je draait en draait en draait, dan valt hij er zo in één keer binnenin. Pats. Het klemmetje erop. Klik. Dit zit weer mooi vast. En hier even met een bochtje ongeveer kijken hoeveel lengte heb ik nodig. Deze lengte ongeveer.
kunnen we nog even met een tijgriep hier langs leggen. Dat moet. Nee, maak hem mooi. Even kijken hoe die kapsel, komt. Dat we daar geen last van hebben. De kap hebben we geen last van. Dat doen we hem namelijk zo mooi hier langs. Hier zit nog een steuntje met een tijgripje. Slangenklem. Even goed kijken hoe we het mooiste neer kunnen zetten. Zo denk ik. Zo. Leiding niet verdraaid natuurlijk. Die erop. Dan kan ik de leiding nog even hiertje, hier zo vastzetten met een tie-rip eromheen. Ik kan hier net niet opkomen met een schroevendraaier, ondanks het feit dat je wat kunt buigen. Pak ik toch even een dopje 7 erbij met een klein rateltje. Kijk eens, mooi. En het restantje even afknippen. Het oude. Ja, je kunt het zien, jongen, het breekt zo. Het is niks meer. Het wordt knetterhard door de ouderdom, door de kou en de warmte. Ik gooi hem gauw weg. Rest mij nog even koelvloeistof bij te vullen. Dat even met de klant af te rekenen. En dan kan deze auto weer veilig en vertrouwd op stap, zeg maar. Want verder, ja, ze zijn natuurlijk oerdegelijk, ongeacht welk merk Morve er ook in zit. Ze doen het extreem goed deze auto. Goed, nu het dopje eraf. Krijgen we wel eens de vraag met de koelvloeistof. Ja, G12 plus dit, dat, zus, zo. En de kleuren. Nou, dit is een koelvloeistof. Hij is eerder groen tot blank van kleur. Geelig blank. Mengbaar met alle koelvloeistoffen. Of het nou een blauwe is, G12 plus, of een G12, of een G11 zelfs. Of een G12 plus is. Dus eigenlijk, dit is gewoon, noemen we maar, universeel mengbaar. Dat is mooi. Want voor ons, ja, ik heb over het algemeen 6 flessen koelvloeistof bij me. En kijk, zit een wegenwachtbeveiliging, kinderbeveiliging op. En dat is voor ons natuurlijk perfect om meer te nemen. Wil je per se de kleur hebben, nu zit hier een groene vloeistof op. Komt nog aardig in de buurt qua kleur. Je kunt deze niet gebruiken voor het hoogspanningssysteem in een elektrische auto of hybride auto. Dat absoluut niet. Wel het motorgedeelte, niet het EV-gedeelte. Daar heb je hele andere eisen voor nodig. Namelijk, die mogen natuurlijk niet stroomglijdend zijn. Goed, ondertussen heb ik met de vinger doorbroken. En dus even de koelvloeistof bijvullen. En dan zie je hier wel de groenige, gelige tot blanke kleur. Twee liter erop gedaan. Ik start de motor even. Qua niveau zit ik aardig mooi. Laat ik hem even stationair draaien. Zodat eigenlijk waar het om gaat nu, er kan lucht in zitten, dat de retourleidingen, vloeistoffen, gaan stromen. Wanneer de retourleiding eigenlijk loopt, dat daar geen lucht uit komt, is die eigenlijk ontlucht. En dan geef ik altijd wel het advies, controleer even na een lange rit, wanneer de thermostaat is open geweest, of er nog voldoende in zit, kun je altijd bijvullen. Deze auto heeft hier onderin een sensor zitten die meet het niveau van de koelvloeistof. Het is weer, hè? Kun je mooi zien nu? Je ziet hier een stroming, geen borrelen, het is puur gewoon het water wat daar ingeschoten wordt. Vanaf deze retourslang en deze retourslang. Deze komt ook vanaf de cilinderkop, gaat helemaal rond, zoals je ziet. En deze komt ook vanaf de andere kant, vanaf die turbokant af als het ware. En mooi bijgevuld, slangetjes worden zelfs al iets warm, dus eigenlijk zit er geen lucht in. Ik doe de dop nog dicht, motorkapje dicht. En deze is klaar. Ik denk zelfs dat het een hele mooie definitieve oplossing kan zijn, zal zijn. Toch? Geef het maar in de comments wat jullie ervan vinden. In plaats van dat harde plastic. Bedankt voor het kijken naar deze video. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Ciao.
Let op, hè, af en toe de vloeistoffen van je auto controleren. Het motoroliepeil bij deze is oké. En die andere Wegenaflogs, heb je die al gezien? En vergeet je niet te abonneren op ons kanaal. We kunnen je helpen.